Maren en Nienke is dat ze eigenlijk een beetje door je heen kunnen kijken. Dat ze echt gelijk zien wat er speelt en wat echt de kern is bijvoorbeeld. 6 jaar geleden zijn wij in contact gekomen met Studio Wezenberg. 2 jaar geleden zijn we verhuisd naar dit pand tot volle tevredenheid. Dan kunnen we dat wel gaan doen en we kunnen dat wel gaan doen. Zo zijn we eigenlijk tot het idee gekomen om te gaan verbouwen. Ik denk dat het nog zelfs mooier geworden is. Ja, dat denk ik ook. Ja. Voor ons was het een positieve reis eigenlijk. Hij luisterde, hij hoorde wat we zeiden, hij paste aan wat onze wensen waren. Ja, we zijn er echt heel erg blij mee.